Maar een goedemiddag, de amateurluisteraars, een goedemiddag. Zo staat hij nog steeds in de verbinding met de Vrije Piraten. Even met momenteel de firma BK en de Noordpiraat achter de knopjes hier. We zijn hier dwanen met een marathonuitzending van de Kriedaan en Noordenij en de Vrije Piraten. Het is dit hier de 19e keer dat de Vrije Piraten een radiomatch in Kalmersweg. Wat begon als een illegaal gebeuren is uitgegroeid aan een groot legaal evenement. Het had een grutpad van de Frieske Wouden in de besnijing, eigenlijk bij het ziekje naar een skat die het verstopt is in de omjouwing. De Vrije Piraten jouwen aanwijzingen op de radio en dan wordt er manmachtig naar zacht. Het zou het wat door het succes. Het is als hobby begonnen, maar op laatst, je wilt wel goed op goed gaan en dat de luisteraar heel mooi en goed meekrijgt. Ja, en dan is het op laatst een beetje de hand weer aan. Want adies jong 6 uur draaien de piraten de fysiekjes die binnenkomen.